Gwechal war plus nommer a vi gwezet tout een dreo drie boeis. Boeis en vi tre. Boeis en vi poes, boeis en vi wood, boeis en vi loinet. De was boeis en vi namam, boeis en vi tre tot. Hier rammer vond waar rampen die jamais a soas da beno Paul. Ja, op Paul, maar dan, we gaan dus wie de prijs, dus een prijs winnen. Met de prijs een Paul. Af en toe, voilà que de Paul, waar poëzie, waar vascule bakkier, een Paul, hij dogen a pewal. Zo'n spiefer dan. Aga pewa prijs de Paul, ten een trouw. Hier helaas de jamais we zien. Maar meestal zuur jamais, zo komen de boeien doet, willen ze maar porren zijn. Jamais heeft geen tip aan we zien, hoe gos dan. En vind het jamais van waar boeien, waar vascule. Douwen a doule. Maar pistool hebben we met mijn boeien doet. A goede soas, a wat al kiezen hier, a soas, au parterre bien, on entend bien wel Greg van Chanel, do ben morgen gereisd. Hier, helaas, de soas, we zien, maar meestal zuur soas, also komen de boeien doet, willen ze maar jamaaien. Af en toe soas van waar we, soas hij doorgaan. Jamais, à la ZVC, ma nous que pelle de ouïe, à soi là, en un pistolet jamais, à habit members poison, jamais très de héroïque visie, mais de là, dit soir, spise van dit, il est poison ça.